Ze zijn het. Oh nee, maar ik zie het echt. Vermoeiend, verwarrend, ingewikkeld. En ik borstel redelijk met wat ik voel op dit moment. Mijn beeld over Walter is wel een beetje, ja, tweesdeels. Maar ik weet niet zeker dat hij wel echt mijn perfecte match is. Waar is het bankje? Niks weg. Niks. Wat is weg? Je bent zo goed met niks aan weg. Nee, ik ben even me... Oh ja. Ja? De wijn was jouw idee. Nou, nee, ik heb nog iets bij me. Oké. Nou, ik ook. Oh, spannend. Zal ik even doen? Ja, leuk. Oké. Probeer maar op de tas te achter komen. Ja, dat is een knuffel. Klopt, dit is schaar. Daarom ben je wel spotten geweest. Van een groep vrienden. Al jaren eigenlijk. Wel Oh ja? een herinnering van mij dat ik vriendschappen heel koester. Ik heb eigenlijk ook nog iets hier zo. Oké, heb je een hand hier? Nee, hoor. Dit is het knuffeltje van mijn dochtertje. Dat is Olaf. En we hebben er Olaf van. Zonder Olaf kan gewoon niet functioneren. Echt lang. Ja, als Olaf ineens kwijt zou zijn, alle Olaf die we hebben dan. We zijn de poppen aan het Dan zijn de poppen aan. Ik ben nieuwsgierig nu. Ja. Maar ik weet het niet. Voorzichtig. Niet te zeggen. Nou, zo zien we. Ja? Was het of een paal? Ja, ik denk ja. Echt waar? Ja. Kijk nou. Kijk, als je zo knuffelt van huis hebt, ja, dat weet ik schat van mij. Ik voel wel een klik, maar ik weet nog niet hoe ver die klik gaat. Het positiefste was dit nog wel dat ze zei, ik had hier echt niet gezeten wanneer ik echt hier niet had willen